Ik krijg nu al wat opmerkingen van mensen die zeggen: is dat niet heel veel werk om dat helemaal af te plakken als je gaat spuiten? En ik wil hier het plafond spuiten en de wanden spuiten. Ik heb hier het rode al gespoten. Hier gaat een lijn in komen en dan wordt dit nog wit. Dus ik moet dit af gaan plakken. En dan is de vraag van ja, kun je niet beter gewoon met een rolletje eroverheen gaan in plaats van dat je dat allemaal moet afdekken en dan vervolgens te gaan spuiten. Nou, ik ga daar wat dingen met je delen, zodat je daarover na kunt denken wat jij kunt doen. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Kip Tape. Kip, echt aan kwaliteit. Nou, als je hier naar kijkt, naar deze muur, dan zie je dat er spachtelpoets op zit en dat is vrij ruw. Nou, als ik zoiets ga gaan schilderen, dan zou ik sowieso deze randen gaan afplakken. En waarom? Omdat het anders veel te ruw is om daar langs te besnijden. Dus mijn plakwerk, dat zal sowieso plaatsvinden op dit deel. En ook zeker op dit deel, omdat ik dan dat ook moet gaan schilderen. Dus eigenlijk als ik zoiets moet afplakken, dan doe ik al de randen daarboven en daar naar beneden. En dan is dit het normale afplakwerk wat ik ook zou moeten hebben. Alleen in dit geval moet ik het plafond en al die andere wanden wil ik gaan spuiten. En dan moet ik dit afschermen. En dan is dus de vraag, is dat niet heel veel werk om dat allemaal nog af te plakken? Nou, één ding moet je dus al meenemen. Deze randen zou ik normaal gesproken ook al afplakken. Dus het enige werk wat ik nog nodig heb, is om de binnenkant af te plakken. Nou, dat kan best wel makkelijk gedaan worden. En dat kun je gewoon met folie gaan doen. Ik gebruik hiervoor de Kip 216 en soms hebben ze ook een andere nummer. De ene nummer is geplaatst eigenlijk voor de vakman en de andere nummer voor de consument die hem bijvoorbeeld in een winkel koopt. Maar het gaat uiteindelijk, als je een van die twee nummers gebruikt, maakt niet uit welke, kom je uiteindelijk bij deze folie uit. Maar als je hier naar kijkt, dan zie je dat die op 2700 mm staat, dus eigenlijk 2,70 meter. En dat is vaak al voldoende voor de hoogte van je plafond tot aan beneden. Dus deze, die ga ik gebruiken. En wat je hieraan kunt doen, is dat je een deel eraf haalt. En dan heb je gewoon op de breedte van je deur, kun je dit aanmaken. Daar snij je hem af. En dan kun je vervolgens het hele deel naar beneden trekken, omdat die tot 2,70 meter kan worden. Dus dat ga ik je even laten zien hoe dat werkt. Ik ga je zo meteen nog een paar trucjes laten zien om een mooie strakke lijn op deze ruwe muur te krijgen. Dus blijf zeker kijken. Nou, er zijn heel veel verschillende onderdelen hoe je anders kunt plakken en op welke manier dan ook. Dus daarom wil ik je ook zoveel mogelijk laten zien, binnenkort ook wel. Maar hier zie je dat het randje, dat er nog wat overblijft. Als je naar de andere kant kijkt, dan zie je dat die echt helemaal op het kozijn is geplakt. Dus er zijn altijd verschillende ondergronden, maar even in dit geval, als we de deur moeten gaan doen, dan zie je dus dat ik aan alle randen heb ik het afgeplakt. En dan kun je straks de folie hier overheen laten vallen en dan hier tegenaan zetten. Nou, als je bang bent dat dit misschien naar binnen klapt, terwijl je aan het werk bent, dan kun je ook bijvoorbeeld zeggen van nou, ik ga hier zo bij de scharnier, zet ik even een klein stukje tape. Die zet ik alleen met het puntje, met het kleine hoekje, die zet ik alleen daarop op vast. Zo. En dan kun je dit bijvoorbeeld tijdelijk zo even naar achter trekken. Dan blijft hij mooi die kant op. Kun je de folie er langs halen, haal je dit straks eraf en dan plak je hem er tegenaan. Hoeft niet, maar dit is even een simpel trucje. Als je denkt, oh ik krijg het tegenaan en ik wil dat voorkomen, dan kun je even tijdelijk zoiets doen. Nou, de folie die kan je dus uitrekken en dat doe je op de lengte of op de breedte, hangt er vanaf hoe je hem wil doen, of je hem op de lengte wil doen en dan die kant afschermen of van boven naar beneden. Dan doe je dit op de breedte van die deur en dan daar snij je hem dan door met een mes of met een schaar, even afhankelijk van wat je dan hebt. En dan kun je dit doortrekken. Wat ik je ook nog even wil laten zien, dit heeft Kip al 1,5 jaar op de markt. Ik heb toen destijds voor ze ook gekregen om te testen. Die kun je hierin doen. Kijk, en dan druk je hem zo erin. En wat ze dan zeggen is, dan moet je hem eigenlijk tussen deze twee vingers vasthouden. En dan kun je dit zo vasthouden. Kun je hem trekken en
vastzetten. Ik zelf doe het liever onderop. En dat is eigenlijk om de reden dat ik hem dan zo vast wil houden. Dit aantrekken. En dan kun je vervolgens wat meer sturen. Maar goed, ieder moet het zelf doen zoals hij denkt dat het fijn is. Maar is even 2 manieren. Maar deze is dus ook en deze kan dus draaien. Dus dat kan wel handig zijn. In plaats dat je met die rol steeds moet draaien. Dus dat zoiets kun je proberen. En dan ga ik deze dus nu op maat maken. En dan kun je even kijken hoe dat gaat. Vind je de tips waardevol? Geef mij dan een dikke duim. Daarmee kan ik de sponsors overtuigen dat jullie de video's met plezier bekijken en meer video's van mij willen zien. En kan ik dus meer video's blijven maken om jullie te helpen bij het klussen. En wil je graag gratis VIP-member worden? Dan kun je gratis aanmelden via mijn website. Ga naar schildersbedrijfedens.nl en daar vind je de knoppen aanmelden of VIP-member worden. En zodra je aangemeld bent, krijg je meteen de gelegenheid om een gratis checklist te downloaden om je klus goed te kunnen starten. De link om VIP-member te worden vind je ook in de beschrijving van deze video. Nou, je ziet de folie heb ik onder die tape geplakt en gewoon deze dichtgedrukt. En dan zit hij dan mooi onder vast. Als je het nou echt niet vertrouwt, kun je altijd hier nog weer een tape overheen doen. Maar dit zit goed genoeg om dat vast te houden. En de folie is ook nog statisch. Dus die zal zich veel meer gaan kleven aan de ondergrond. En daarom zal die ook veel meer vast erop blijven zitten. De folie die heb ik ook in 55 centimeter. Kijk, dat staat hier ook binnenin. Als je daarin kijkt, dan zie je dat 55 centimeter. En dat is deze ook. Je ziet alleen wel dat deze een gele tape heeft. En deze de beige tape. Dit is dan de 301 en dit is dan de 3308. Beide hebben dus een andere tape. En wanneer moet je nou welke gebruiken? Dat ga ik je zo vertellen. Maar laat mij even weten in de reacties of jij het ook snel vond gaan met het plakken. Of wat je denkt van, nou dat duurt me echt veel te lang. Want volgens mij is het vrij snel te doen. Nou, als je nou de muren gaat afplakken, of zoals je net het kozijn hebt gezien, heb ik eerst een gele tape aangebracht. En als je dan wederom weer met een gele tape op die gele tape aanbrengt, dan zit er eigenlijk een release lijm op, dus waardoor die eigenlijk makkelijker afgaat. En dan kan het zijn dat je deze sneller loshaalt, omdat er ook al een gele tape op zit. Dus vandaar dat mijn voorkeur uit is gegaan naar de beige, want die heeft een wat grotere kleefkracht. En dan kun je deze op de gele tape aanbrengen. Stel je nou voor dat je dan niet al gele tape hebt, maar dat je gewoon rechtstreeks op de muur of op je ondergrond gaat plakken of op het kozijn. Dan kun je het beste deze doen, want hier krijg je gewoon hele scherpe lijnen mee. Alleen ik wilde niet daarnet met de rol helemaal passen en meten. Dus wat ik liever doe, is hem eerst afplakken met de kip 3308. Voor die mooie scherpe lijnen heb ik ook gewoon 1 rol in mijn hand. En daarna kun je bijvoorbeeld met deze, die kan je dus daarop aanbrengen, kun je wat makkelijker heen en weer plakken zonder dat je heel precies moet plakken. Gewoon rechtstreeks erop en dan zit hij goed dus vast. Nou, deze dus om die hechting te krijgen. En deze als je dus de ondergrond nog niet hebt afgeplakt en dan ga je hiermee afplakken. Ik moet op deze ondergrond een mooie strakke lijn krijgen. Alleen je ziet het wel dat het vrij ruw is. Dus ik heb hieronder de kiptape 3308. Dat is dus deze. De kiptape 33, die heeft gewoon een normale kleefkracht. En daarbovenop heb ik een steenband opgeplakt. En dat is de kip 358. Dat is deze. De kip 358. Dat zie je ook binnenin. En dit is een steenband. Dit is echt bedoeld voor buiten, voor stenen. Alleen voor dit soort ondergronden is dat wel mooi sterk. Alleen ik heb hier de gele iets eronder gehouden, daar. En dan deze daarbovenop, dat je alleen maar die rand hebt waar ik hem op vast laat kleven. En dan kun je hem zo op die manier een mooie strakke lijn krijgen. Je drukt alleen op die rand zelf hem goed strak aan. En de rest blijft eigenlijk zitten en die kleeft dan op die tape die daaronder zit. De rode muur moet straks beschermd worden met folie. Om er zeker van te zijn dat ik de lijn heel strak krijg, schilder ik de naad langs de steenbandtape nog dicht met de rode kleur. Dit laat ik drogen en dan kan ik later de bovenkant wit spuiten. Hier heb ik een heel klein trucje uitgevoerd die je ook wel een keer kan toepassen.
Ik heb hier een folie aangebracht. Dit is 1,40 meter folie, dus dat komt mooi uit tot aan de grond. Je brengt hem hier aan op de lijn om het af te kunnen schermen. Alleen wat je hier kunt doen, is dat je de tape dubbel vouwt, waardoor je namelijk speling krijgt. En ik ga het even laten zien hoe je dat dan precies kunt doen. Ik doe het even met deze voor. Je bent zeg maar aan het plakken en dan vervolgens denk je, oké, ik moet wat ruimte hebben. Druk je deze even naar achteren, zo. Plak je die er weer tegenaan en dan kun je vanaf daar, zie je, heb ik hier een stukje over. Dan kun je vanaf daar weer doorplakken. En dan heb je dus deze ruimte met folie eraan. Als je een obstakel hebt in de muur, dan kan die in ieder geval, heeft hij wat ruimte, dan kun je wat makkelijker plakken. Ben je klaar om je schilderwerk naar een hoger niveau te tillen en onnodige fouten te voorkomen? Aarzel dan niet om mijn PDF e-book te bestellen. Boordevol informatie verspreid over meer dan 50 pagina's zal dit e-book je bijstaan bij het schilderen van je kozijnen en deuren. Voor meer informatie en de mogelijkheid tot aankoop, bekijk dan de link in de eerste reactie. Hier in het midden van het scherm krijg je nog een geweldige uitleg hoe je altijd perfecte rechte lijnen kunt schilderen tussen een muur en een plafond. Abonneer je gelijk op mijn kanaal zodat je voortaan niets meer hoeft te missen en geef me nog een duimpje en ik zie je in de volgende video. Adios!